Laat zien. Ja, mooi staat er nog op. Heb je de ding vast? Mooi. Ja. Ja, goedgekeurd? Oké. Ja. Loopt wel, hè? Zo. De zevende. Poesje. Poesje. Miauw. Het is Poesje. Poesje. Ja, de hele zon voor. Mam, zet de zonnetjes weg, want gewoon mag kunnen. Wat zonnetje wel. Ja. Vlemmen. Ja. Vlemmen. Kunnen. Oh, Mark, kijken. Kijk op Mark. En zo, Mark. Zo, Mark. Oh, lief hè. Schat. Mama mag er niet op smeren. Wat?